kan ik zo'n succesvol zieke baas worden als jij? Dat is een goede vraag. Ja, zo, wat is er nou aan de hand? Ik kan niet kiezen tussen mijn studie. Goed, wil je later succesvol worden, ja of nee? Ja? Kies dan voor in Holland business studies. Heb je dat wisselglas van? Ja, natuurlijk. Ik geef wel wat geld. Maar heb je geen opleiding gedaan of zo? Wel, maar aan de AF, ja. Wat doen we er over nu? Ik heb wel een fly voor je. Dat heb ik zo van dat. Ja, nog één keertje. Ja? Meneer, is er misschien wat wisselglas van? Ja, ik denk het wel. Ik ga voor je kijken. Maar hoezo heb je geen opleiding gedaan of zo dat je hier zit? Jawel, maar aan de AF, ja. Serieus? Gewoon een kansje voor jou. Als je wat op kunnen rondhouden en zelfs met de business studies, dan heb je over 6 jaar een beetje zo.